Beste kijkers, dit is de Zibro-Cammin RCA 86A, nieuw uit de doos, nieuw oldstok uit de jaren 80, 90. Dit is de eerste keer dat ik hem aan heb gemaakt en hij brandt op petroleum C, geurloos. Je ruikt hem alleen als je hem aan of uit doet. Het advies is dan ook om dat even buiten te doen. De reden dat ik hem heb aangeschaft is, bij stroomuitval dan doet de cv het ook niet meer.